Beste kijkers, welkom bij deze nieuwe aflevering van het Bonaire Journaal. Mijn naam is Brecht Koedoder. In dit journaal brengen wij u het nieuws in het Nederlands. We beginnen onze uitzending. Bonaire is volgens Botho Terstegen in 2017 tot 2019 veilig. Als je kijkt naar Bonaire en je kijkt een paar jaar terug, 2017 en 2019, dan is Bonaire veilig. Elk strafbaar feit die er gepleegd wordt, is er één te veel. Daar zijn we het met elkaar over eens. Gaan we dat oplossen? Nee, dat gaan we niet oplossen. We zijn, net als de brandweer soms, ook brandjes aan het blussen. Criminaliteit was er altijd al, criminaliteit zal er altijd blijven. Ik ben best trots op wat KPCN heeft laten zien. Zeker als je terug wilt kijken naar 2017. Wat is er sinds die periode al niet gebeurd? Er zijn meer mensen komen wonen. De gezaghebber vertelde mij dat er ongeveer 900 mensen per jaar extra bijkomen. Als je kijkt naar de toeristen die hier binnenkomen. Als het gaat om geweldsincidenten op Playa. Dan ben ik ervan overtuigd dat net wat meer cameratoezicht dat ook preventief gaat werken. Ik neem aan dat u ook teruggrijpt op wat er dus in Europees Nederland regelmatig gebeurt, een tevredenheidsmonitor. Dat wordt door de Rijksoverheid in Nederland ingezet en gestimuleerd. Ja, dat zou een prima instrument kunnen zijn om te zijner tijd dat ook eens een keer hier op te halen, die informatie. Want u heeft natuurlijk erg gelijk. Je kunt de cijfers nog zo heel goed naar voren brengen, maar het gevoel van mensen is soms anders. Maar dat neemt niet weg dat wij als driehoek ook moeten blijven benadrukken wat de stand van zaken is als het gaat om de geregistreerde criminaliteit. En dan kan ik niks anders concluderen dan dat het veilig is op Bonaire. Dit is misschien ook wel het maximale wat u van de politie mag verwachten. En dit is misschien ook wel het maximale wat je van het Openbaar Lichaam Bonaire mag verwachten. Waar we het hier hebben is over de maakbaarheid van de maatschappij. Ja, zolang er ondernemers zijn die hun chauffeurs onder stukwerk laten rijden. Onder stuk uw loon heet dat, geloof ik. Hè? En zolang er ondernemers zijn die laadbakken van die vrachtwagens helemaal volgooien, dan zullen we met dit soort narigheid geconfronteerd blijven worden. Ja, laat ik dan een beroep doen om... We hadden het eerder al over samenwerking met elkaar, hè? Want alleen kunnen we het ook niet. Laten we dan ook hier maar eens de oproep doen. En ik hoop dat dat straks ook in de media terechtkomt. Maar mensen, iedereen heeft hier een verantwoordelijkheid om de straat schoon te houden. Iedereen heeft hier een verantwoordelijkheid om veilig over straat te gaan. Dat is niet alleen voor de politie of voor het Openbaar Ministerie of voor u hier in die zaal. Dat is voor iedereen. En laten we elkaar daarop aan blijven spreken. En die ene procesverbaal, of die 10 processenverbalen, of die 100 processenverbalen die kunnen worden uitgeschreven, die gaan ons hier niet mee helpen. Mensen gewoon aan blijven spreken. U bent toch ook burger van Bonaire? U wilt toch ook veilig over straat? U wilt toch ook zonder steenslag dat het op uw nieuwe auto vooruit terechtkomt? Laten we dat gewoon met elkaar maar vasthouden. Op dit moment is Bonaire voor de stroom- en drinkwatervoorzieningen afhankelijk van zware stookolie. Onzekerheid heeft de stuurgroep brandstoffen besloten om 2 noodmaatregelen voor te bereiden. De gezaghebber inmiddels heel veel heeft verteld. Eigenlijk de opties die op dit moment inderdaad aan de orde zijn uitgebreid heeft toegelicht. In de kern komt het erop neer dat op dit moment de zware stookolie voor de elektriciteitscentrale inderdaad van BOPEC komt. Daarvoor is een licentie door de Amerikaanse overheid gegeven vanwege de sancties die tegen Venezuela zijn afgekondigd. En die licentie die loopt per 31 maart af. Waar we op dit moment mee bezig zijn is om te zorgen dat die licentie verlengd wordt. Als de licentie verlengd wordt, is er niks aan de hand. Dan hebben we voorlopig in elk geval nog voldoende zware stookolie voor de komende periode
om de elektriciteitsproductie op gang te houden. Maar uit voorzorg, voor alle zekerheid, zijn er nu 2 maatregelen, noodmaatregelen zoals we ze genoemd hebben, in ontwikkeling. En die gaan we nu ook uitvoeren in de zin van dat we zorgen dat alles klaar staat als we ze nodig hebben. Maar de stellige hoop is dat we ze nooit hoeven te gebruiken. We gaan ze dus wel ontwikkelen. Er komt een los- en laadstation bij Airport. Dat is voor de zekerheid. Mocht de OFAC-licentie niet verleend worden, dan kunnen we die gebruiken. Het is geen zekerheid dat we die gaan gebruiken. Vervolgens, en daar heeft de gezaghebber het inderdaad al over gehad, als de optie, de mogelijkheid, de noodmaatregel bij de Airport Pier niet gebruikt kan worden omdat de pontons vanwege het coronavirus niet op tijd hier zullen zijn, dan hebben we ook binnen het noodmaatregelenpakket een andere noodmaatregel en dat is het gebruik van diesel. Diesel, dat heeft de gezaghebber ook al aangegeven, die komt dan van de locatie Hato en die wordt dan naar Contour Global gebracht om ook daar de elektriciteitsproductie en als gevolg daarvan ook de drinkwaterproductie op peil te houden. Wat we vooral willen aangeven is, en wat ik ook vooral vanuit het Haagse ministerie aan wil geven, is dat de gezaghebber vanuit zijn verantwoordelijkheid en vanuit zijn portefeuille openbare orde en veiligheid ervoor zorgt dat het licht hier op Bonaire blijft branden. Daar zorgen we met z'n allen voor. Dat doen we vanuit de taskforce, vanuit de stuurgroep, vanuit het OLB en met de 3 departementen die door de gezaghebber zijn genoemd. Wat ons betreft is het er vooral op gericht om ervoor te zorgen dat de Bonaireaanse bevolking gewoon licht houdt en drinkwater houdt. En daar zullen we alles aan doen om dat ook inderdaad te realiseren. CEBE Buitenkamp legt uit hoe het transport van zware stookolie wordt geregeld en de gezaghebber bevestigt dat de stranden niet belemmerd worden door deze transport. De jetfuel die wordt nu 2 wekelijks geleverd. Die zal gewoon geleverd worden en dan moet de ponton, want er zijn 2 pontons die gebruikt worden met zware stookolie. Eentje ligt aan de pier en de andere is op weg naar Curaçao om zware stookolie te halen. Het is een soort rondje wat ze steeds varen. Dus er ligt maar 1 ponton aan de pier. En als er een schip moet komen om kerosine te lossen, dan moet de ponton even van de pier af. Dan wordt de kerosine gelost en dan komt de ponton weer aan de pier te liggen. De pontons zijn al een tijdje geleden gekocht in China, kort voordat het coronavirus uitbrak. En de pontons komen uit het gebied uit het gebied Wuhan, waar het coronavirus is. En ze zijn nog niet vrijgegeven voor het transport. Er zat behoorlijk wat ruimte in de planning, maar het wordt nu wel heel kritisch. Het kan zijn dat ze nog op tijd zijn, maar er moeten ook nog wat kleine aanpassingen plaatsvinden aan de pontons. Dus de kans dat er een korte periode van dieselgebruik moet worden gemaakt, die kans is gewoon aanwezig. Dit alles gezegd hebbende, dit zijn de maatregelen die we voorbereiden. Hè? Dus we hopen er geen gebruik van te maken, nogmaals, want dat is wel heel belangrijk denk ik. Als we gewoon een ontheffing krijgen van OFAC, dan kan er in elk geval nog voorlopig BOPEC-olie worden gebruikt. Er hebben natuurlijk hele andere plaatjes gecirculeerd op Facebook. En dat heeft behoorlijk wat verwarring veroorzaakt. En het beeld was ook van dat de publieke stranden opgeheven zouden worden, dat daar iets gebouwd zou worden. Dat is absoluut niet aan de orde. Zoals u ook op dit ontwerp kunt zien, is het een laad- en losplaats op het BIA-terrein, dus aan de andere kant van de weg, niet bij de publieke stranden. De publieke stranden die zullen ook gewoon open blijven. Er wordt ook niks op de stranden extra gebouwd. Er komt wel een extra pijpleiding en een elektriciteitsleiding, maar die gaat gewoon door de normale, die buizen die er nou liggen, komt er gewoon eentje naast te liggen. En dat gaat onder de weg door en wordt hier inderdaad op het BIA-terrein, er komt ook een hek voor, wordt dat gewoon allemaal gebouwd. En de stranden blijven precies zoals ze zijn. En wat de gezaghebber al zei over de veiligheid. Kijk, nu gelden er ook, als er een kerosineschip wordt gelost, gelden er ook veiligheidsvoorschriften. Dat zal niet veranderen. De zware stookolie, kerosine
als je kijkt naar de risico's, is veel risicovoller dan zware stookolie. Dus als er een zware stookolieponton ligt, dat voegt niet veel toe aan de risico's die er zijn als wanneer er een kerosineschip ligt. En daarom kunnen die stranden ook gewoon open blijven. Nee, ik denk dat het goed is om te voorkomen dat er verrassingen plaatsvinden de komende 2 weken. Ik kan me voorstellen dat er een vraag is over vergunningen bijvoorbeeld. Dat is iets wat regulier plaatsvindt. Als deze maatregelen worden uitgevoerd, dan zal er een noodverordening in werking treden. Dat wil niet zeggen dat er een hele vervelende situatie is. Het is een juridisch noodzakelijk iets waarmee dus de effecten en de veiligheid wordt gewaarborgd voor de bouw van deze nieuwe voorzieningen. Dus dat zal de komende weken ook gaan plaatsvinden en dat zal ook op de normale manier worden bekendgemaakt. De situatie met de noodsituatie zal geen enkele belemmering zijn voor de strandgasten dan nu het geval is als er gelast wordt op Donkey Beach of Te Amo Beach. Er komt simpelweg nog 1 barge naast te liggen en de veiligheidsvoorschriften die gelden nog steeds dat men zich niet op die pier of in de buurt van die pier, heel dichtbij in de buurt van die pier mag begeven. Dus het strandgebruik zal precies hetzelfde blijven zoals nu het geval is. Afgelopen donderdag was de finale van Present Your Startup, waar de 5 uitgekozen kandidaten hun bedrijven moesten pitchen aan het publiek en de investeerders. Hier de gezaghebber Edison Reina met een toespraak. It's for me an honor and a pleasure to be here. The Bonaire edition of Present Your Startup. I think now Bonaire is going through some very interesting times. And I've said it before, and I dare to say it here again. In the whole Dutch Caribbean, there isn't now an island you would rather be on than Bonaire right now. And I just don't say it because I'm the governor, because it is so. And that's the reason you're also here. The possibilities on this island are right now immense. You can, if you're a good entrepreneur and you want to develop and make good use of your entrepreneurship, you're the right spot to be. And we're more than happy to have you all here to present your startups, but let those startups also help provide and also help build a better Bonaire, because we need that. And the kind of mentality, innovative thinkers, like I'm supposed to be seeing later on tonight, I invite them to look forward. There are some investors here as well. I see some old friends of mine out of the finance industry. I invite you to look around. There are lots of possibilities on the island, and Bonaire is the place to be if you want to get some good returns for the moment. I hear that there are tonight 5 startups which are going to be presented, and I'm happy to learn that they are from Bonaire, and I hope, of course, that the best one win, but all 5 are winners, and I think there must be a possibility for all 5 to participate their startups and execute it here on our island. I was supposed to say something small, so I will now conclude and thank you for the opportunity and giving everybody a good luck, and thank you for choosing Bonaire for the Startup Bonaire edition. Wij gaan in de reclame en zijn zo bij u terug. Welkom terug bij Bonaire Journaal. Valerie van Duk van de organisatie Present Your Startup is zeer tevreden over de Bonaireaanse kandidaten in de finale. De editie op Bonaire was buitengewoon goed gegaan. We hadden veel aanmeldingen. En uiteindelijk bij de laatste 5 finalisten waren alleen maar Bonaireaanse ondernemers. Dus hoe gaaf is dat? Maar er waren ook deelnemers van alle andere eilanden en ook van andere landen.
Maar het is heel goed om te zien dat er dus Bonaireaanse entrepreneurs die woonachtig zijn op het eiland uiteindelijk in de finale stonden. Voor de ondernemers die hebben een hele intensieve week gehad van trainingen, van maandag, dinsdag en woensdag. En donderdag moesten ze dus al een hele presentatie klaar hebben en voor het publiek met investeerders erbij gaan presenteren. Er is één ondernemer die heeft al een investering opgehaald uit het publiek en anderen gaan verder praten. In Curaçao zal er weer een percentage start-up plaatsvinden. En de ondernemer van Bonaire krijgt weer nieuwe kansen om nog meer investeerders te vinden, misschien voor de volgende ronde of Curaçao als klant binnen te halen. Ja, deze editie hadden we een anonieme investeerder die ons programma mogelijk maakte. Dat zou volgende keer op welke manier moeten worden gefund om het weer opnieuw in Bonaire te kunnen doen. Nou, Bonaire is een heel mooi eiland. De ondernemers stralen echt de warmte van de Caribiën uit. En ik kom hier heel graag terug. Docenten krijgen trainingen in het ondernemen van agressiviteit tegen de leerlingen van de VMBO met gedragsproblemen in de klas. We zijn hier bezig om docenten eigenlijk een empowerment training te geven, waarbij ze dus wat meer bagage krijgen om zeg maar weerbaarder te zijn als ze te maken hebben met de agressieve leerlingen in de klas. En eventueel op een non-agressieve manier eigenlijk op te treden. Wat is belangrijk dat die docenten van deze lessen meenemen in hun werk? Vooral de zelfbeheersing, dat zij rustig blijven. En in een situatie waar een leerling een conflict krijgt met de docent, om eigenlijk rustig te blijven en die leerling tot rust te brengen en de situatie te de-escaleren. Dit is een werkgerelateerde training. Het heeft natuurlijk te maken met technieken die je in de zelfverdediging moet gaan gebruiken. Maar wat net Hans zei, het gaat om de-escalatie. Dus in vechtsporten heb je meestal te maken met escalatie. De technieken zijn zodanig ontwikkeld dat je dus 100% bijna, ik wil zeggen 100% de-escalatie kan creëren. Dus het is niet zo dat er een situatie helemaal uit de hand kan lopen met deze technieken. De technieken zijn heel erg verfijnd. De behoefte voor tot nu toe is uit het personeel ja. We willen hier meer van willen weten, we willen een verdieping hebben om het ons meer eigen te maken. Dus als het mogelijk is, zeker. De ervaring is gewoon heel erg positief. Het zijn hele goede groepen wat we hier hebben, heel erg gemotiveerd. En ze natuurlijk hebben heel veel opgestoken in een korte tijd. Wat je normaal gesproken niet zou kunnen verwachten van een normale training. In een echte situatie, het zijn technieken, het zijn bewegingen speciaal ontwikkeld voor echte situaties. Dus het is niet zo van we spelen het zo en in het echt zal het anders gaan. Want dan heb je niks aan zo'n training. Dus wat ze nu geleerd hebben kunnen ze praktisch toepassen. Praktisch en effectief toepassen. NOS TV heeft het volgende reportage met lichte tot zware ongelukken van de afgelopen dagen. Er was een aanrijding geweest op de kruispunt bij Bossi Bonaire. Kruispunten zorgen het meest voor gevaar in het verkeer. Het ongeval gebeurde door geen duidelijke richting aan te geven. Vervolgens een ander incident op de Kaya Canari in Iquiboco, waar 2 zware frontale botsingen zijn gebeurd, waar een grote ravage en gewonden bij een frontale botsing raalden. De ambulance was ter plekke en bracht de slachtoffers naar het ziekenhuis.
Zaterdagavond was er een ander incident langs de waterkant bij Malekong, waar een motorvoertuig voor onbekende redenen het water bijna inreed, maar bleef gelukkig vasthaken aan het rand. HB Road Service kwam tot de bestemming en plaatste de voertuig weer op zijn plek. Vervolgens na de eerste incident op zaterdagavond kreeg de politie weer een melding van een zware ongeval bij Kaya Jewiri in Nikkebukken Noord. Was politie ter plekke en vroeg ambulancehulp en hulp van het brandweer om een van de slachtoffers uit de auto te krijgen. Op weg naar Rincon bij de ingang richting Onima was er een ongeval van 2 pick-ups, wegens onbekende reden op een bijzondere manier tegen elkaar gebotst. Het ambulance was ter plekke. Volgende ongeluk was in de ochtendtijden waar een auto voor een brommer schoot wegens illegale viveren in de stad. De brommerbestuurder liep zware schade op en had vervolgens ook geen helm op. Carnaval 2020 was een groot succes en netjes afgelopen. NOS TV heeft het laatste carnavalsparade compilatie.
pueblo y un rabo, tu voz no ganamos, tu pulgante de placer. Conta com o outro e traum, tudo deve. Pensa aí que eu force mi pueblo, que eu force mi pueblo, que eu force mi pueblo. Da conta vira lomba nos meses Temporada de carnaval entre mi pueblo da uni. Virei na principal, eu tava amarrado em cadeira. Da dulce família, alegria de mi pueblo. Estamos con Chonamba Mara en cadeira. Nos carnaval meses DJ. Cargue, cargue, cargue. Vita segurava o pueblo, gozava um bom. Oh, oh, yeah. Segurava o pueblo, gozava um bom. É coisa de união da consistência, coisa grande. Segurava o pueblo, gozava um bom. Gozava um bom, gozava um bom. Unanishi mesmo direção. Segurava o pueblo, gozava um bom. Caminha tem união, jornada tem vitória. Una differenza na umana papa nos logre ando bonaire. Awate awo awo. Awo awo. Awo awo. Los se marchan numa, los fiesta a comenzar. La alegría la boca de carnaval. El pueblo aquí de Zoom, el pueblo aquí de Zoom. Bonaire te sigue paso suena de templa. Pom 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 pom. U kijkt naar het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Brecht Koedoder. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot de volgende keer.